Welkom, ik ben Leo Heermaas en ik woon in Vorselaar naar aanleiding van mijn verkoop bij Pippa van 5 mei ga ik u een rondleiding geven hier op mijn hokken hier in Vorselaar en ik zal u enkele duiven laten bekijken hier in mijn hand. Hier nu op wedernaars ook. Ik heb 3 hokken met wedernaars. Er zijn er 3 hokken met 9 bakken. Ja, en dan heb ik er nog in elk hok de 2 in een doos zitten. Wat er een paar meer kunnen te houden. Nu heb ik de nationale asduif van een jonge duiven vast. De Bolt. Maar hij is heel zenuwachtig wat er wil bij zijn duif in zijn. Deze is de broer van een Bolt. Ja, die heeft 3 eerste prijzen. Ja, een heel prachtige duif in de hand. En ook een heel goede duif. Dat is Ingo, de 12e nationale asduif van de jonge duiven, vorig jaar. En de duiven zijn nu allemaal aangepaard, ze liggen allemaal bijna met kleine jongen. Dat is... ja, ik hoop dat er een kampioen bij zit hier bij deze. In ieder geval zijn 2 heel mooie jonge duiven. Ja, maar ze zijn maar 3 dagen oud. Deze ligt ook mijn jongen. En die jongen die zijn allemaal voor dit jaar gereserveerd. Ja. Al die duiven die ik kweek dit jaar, hè, die zijn allemaal gereserveerd. Zijn we nu op een van de kweekhokken. Ik heb 7 kweekhokken. Deze noem ik het nieuwe kweekhok. Ze liggen ook bijna allemaal met jongen hier. Allemaal. Dit is de Saphir. Dat is een duif die wordt verkocht in bis. Daar worden 4 koppels in bis verkocht. Dat zijn 8 duiven.
En de koper mag dan kiezen welke duiven dat hem wilt in die bisverkoping. Zodat ik nog 2 koppels overhoud voor mij nog een beetje te kunnen amuseren met de duiven. En dan ligt er 2 jongen. Ik wil dat de jongen eens laten kijken. Er ligt met 2 heel prachtige jonge duiven. Dit hok hier, dat is het hok van een jonge duiven. Dat is mijn favoriete hok. Dat is iedere morgen dat ik hier eerst opkom en voor die los te laten. Hier zet ik ieder jaar 15 jonge duivers op en die speel ik dan volledig op wetenschap. Mijn oude duif in, die laat ik aanparen met mijn oude duif in. Dat is het hok waar ik het liefst op zijn hier. Dat is mijn favoriete hok van een jonge duiven. Ja, hierachter zie je de mobbeloom, de campingwagen. Daar zitten iedere nacht de bewakers van mijn duiven hier. Ze worden alle nachten bewaakt totdat de duiven verkocht worden met Pippa. Dat ik toch een gerust gevoel heb dat ik kan slapen. Alles hier veilig is.